Adviezen en inzichten vanuit de Staatsraad kunnen ertoe leiden dat politieke afspraken heroverwogen worden. Dit haalde president Chandrika Persat Santokhi aan tijdens de installatie van de 15 nieuwe leden van de Staatsraad gisteren in de congreshal. Adviezen van de Staatsraad over de wetsontwerpen worden meegenomen in de parlementaire behandeling in de Nationale Assemblée. We zullen onze parlementariërs oproepen om de adviezen van de Staatsraad aandachtig op te nemen. Tegelijkertijd noopt dit ertoe dat u zich diepgaand inhoudelijk met de wetsvoorstellen en vraagstukken zult bezighouden. En dat u uw adviezen grondig en deugdelijk zal moeten motiveren, met name in verband met de aspecten van de constitutionele toetsing ex ante en het bevorderen van het maatschappelijk draagvlak van het beleid en bestuur tegen de achtergrond van uw ervaring en expertise. In de Staatsraad hebben zitting vertegenwoordigers van de DNA-fracties, vakbonden, werknemers, ambtenaren en van het bedrijfsleven. De Staatsraad heeft volgens de Grondwet de volgende bevoegdheden: het adviseren van de president bij de uitoefening van zijn ambt als staatshoofd en als hoofd van de regering. Het adviseren van de regering over algemene beleidsaangelegenheden en over de inhoud van wetsontwerpen waarvan de goedkeuring van het parlement vereist is. Het adviseren van de regering over ontwerpstaatsbesluiten. Het goedkeuren van het reglement van orde dat bij staatsbesluit wordt vastgelegd. Voor de geïnstalleerde leden volgt er een uitdagende periode waarnaar zij vol verwachting uitkijken. Het is een nieuwe uitdaging, maar ik ben heel enthousiast en bereid mijn bijdrage te leveren, zoals de toespraak van de president dat eerder zei, wat er van ons wordt verwacht. En ik ben zeer enthousiast en heel gemotiveerd om dus die bijdrage te leveren voor wat betreft de Staatsraad. Wat er wel is dat eigenlijk wel het gevoel is dat in feite in die nieuwe fase, dat we, zoals de president heeft aangekondigd, dat hij wel eens mee gaat vergaderen. En dat is wel van belang eigenlijk. Ik had altijd al zoiets dat die wetgeving, de president, formeel voorstel maakt van de raad. En persoonlijk had ik daar heel lang wat moeite mee. Achteraf had ik dus eigenlijk na 5 jaar zeggen van nou, af en toe moet die voorzitter er wel komen, dus die president. En deze president heeft aangekondigd dat hij erbij zal zijn, zo vaak als het hem lukt. Zoals de president heeft aangegeven, de Staatsraad is een heel belangrijk adviesorgaan van de president en van de regering in deze. Dus het is fijn om vandaag hier te zijn en een eer, zoals ik al aangaf, om mijn land te mogen dienen. Nou, het zal zeer intensief worden. Hij heeft ook al eerder aangehaald dat er al wetten zijn ingediend bij eigenlijk dus de vorige Staatsraad. Dat wil dus zeggen dat wij als nieuwe Staatsraad dat gaan moeten overnemen en ons erover zullen moeten buigen. Dus dat betekent, en zoals we deze president kennen, is een president die dag en nacht werkt. En het wordt dan ook van ons verwacht dat wij dan ook ons massaal, laten we zeggen niet massaal, maar ons heel veel inzetten om de zaken gedaan te krijgen, om dit land weer naar het niveau te brengen zoals het moet. Wetsproducten, zeker, initiatiefwetten welke in DNA worden behandeld als ze het recht toe hebben, dat die ook komen naar de raad voor advies. Dus een pre-advies voordat ze het afhameren in DNA. En dat is wel een fundamenteel verschil, omdat wij dus daar ook op hebben geroepen in de eerdere periode. Omdat je dus achteraf krijg je die wetten waar je dus eigenlijk geen zinnig advies over kan geven. Maar in het wetsproduct komt er te staan, gehoord de raad. De raad die is gehoord, dus dat was zeker een omission die rechtgezet wordt bij deze. Ik weet dat het heel veel werk is. Ik ken deze president, ik ken deze regering. Ik weet dat onze president gaat voor het verheffen van onze natie tot ons land tot een bloeiende natie. Want dat zegt hij altijd. Hij heeft net ook in de toespraak aangegeven dat het niet alleen gaat om de wetsproducten voor Staatsraad, maar ook adviseren naar hem, ook beleidsaangelegenheden betreffende naar de regering toe. De kwaliteit van de democratische rechtsstaat is niet alleen gebaseerd op de trias politica. Die hangt volgens president Santokhi ook af van de kwaliteit van de diverse instituties, waaronder de Staatsraad. De Staatsraad is niet zomaar een orgaan, maar beslist één van de belangrijkste borgen van onze democratische rechtsstaat. Voorts
benadrukken we wederom dat deze regering enerzijds het instituut van de staatsraad zoveel als mogelijk zal versterken binnen onze democratische rechtsorde en anderzijds de staatsraad zowel binnen de wetgevingstrajecten als ook binnen de voorlichtingsfunctie bijzonder actief zal inzetten.